Deze radiotelescoop in Dwingelo is groot. Heel groot. Maar wat nou als ik je vertel dat dit een minuscuul apparaatje is ten opzichte van de grootste radiotelescoop ter wereld. En die vind je hier tussen Borger en Exlo in het noorden van Drenthe. Dit is de Superterp van LOFAR, de grootste radiotelescoop ter wereld. Dit is de Superterp van LOFAR. En eigenlijk heb ik de waarheid een beetje verbogen, want ja, dit is op dit moment de grootste radiotelescoop ter wereld, maar deze Superterp is daar maar een klein onderdeel van. Dat ga je straks zien. Henk legt uit hoe dit ding werkt. En let op, je gaat waarschijnlijk veel moeilijke woorden horen. Geen zorgen, die leg ik allemaal uit. We staan nu in de telescoop. Klopt, ja. Wat is dit? Je ziet de paaltjes staan, de PVC-paaltjes. Dat zijn de LBA's, de laagbandantennes. En dan heb je de zwarte velden, dat zijn de HBA's, de hogeband-antennes. We noemen ze wel hogeband, maar het is LOFAR, Low Frequency Array. Dus eigenlijk zijn ze allebei laag, maar de ene is iets lager dan de andere. Oké. En je zegt het zijn antennes. Ja. Dus die zwarte platen zijn antennes. Kijk, die paaltjes hier, we staan toevallig bij een paaltje, dat ziet er ook echt uit als een antenne. Ja. Wat doet dit? Wat... Ja, deze zijn misschien iets makkelijker uit te leggen, want je kan het wel een beetje voorstellen als een telescoop als je hem op zou tillen. Je ziet de onderkant, je ziet de kop waar het heen gaat. Zo'n soort televisieschotel, zoals ik nu voor me zie? Ja, klopt. Oké. En je ziet hier een mat liggen, stalen mat, die eigenlijk ook gewoon onderdeel is van de telescoop. Dus die helpt mee met het terugstralen naar de kop. En eigenlijk wat je hier ziet is, dit is dan het belangrijkste onderdeel. Ja. En hier lopen dan 2 kabels doorheen, 1 voor de stroom en 1 voor de connectie. Oké. En elke is eigenlijk op zich staand een antenne. En als je ze samen doet, krijg je 1 grote telescoop. De telescoop bestaat dus uit platen en paaltjes. Het is een software-telescoop, dus alles gaat op basis van berekeningen. En om dat te begrijpen, moeten we eerst antwoord krijgen op de vraag: wat doet dit ding precies? Nou, het verschil tussen een radiotelescoop en een optische telescoop is eigenlijk heel simpel. Een optische telescoop, dus waar je doorheen kijkt, daarmee zie je dingen. En deze hoort. Dus hij luistert. Hij luistert? Op dezelfde manier als een radio luistert naar radiogolven. Ja. En je hebt dan bijvoorbeeld wat je ziet met je ogen. Dat is echt maar zo'n klein stukje. Maar je hebt alles ervoor zitten. Van gammastralen tot infrarood. Het spectrum is heel groot. Oh ja, je bedoelt gewoon als ik kijk jou nu aan. Ja. En daar heb je heel veel tussen ons in zitten. Klopt. Wat wij niet kunnen zien. Ja, en met een radiotelescoop kan je het wel zien. En nog leuker, je kan ook nog tijdreizen. Oh. Ja, tijdreizen inderdaad. Dat hoor je zo meteen. Ik leg je eerst even wat uit. Een radiogolf is een vorm van elektromagnetische straling. Je hebt gammastraling, dat gebruiken ze bij het bestralen van kankercellen bijvoorbeeld. Röntgenstraling, die foto's ken je vast wel. UV-straling, infrarood, microgolven, zoals in jouw magnetron, en radiogolven. Dat is allemaal straling die wij niet zien. Wat we wel kunnen zien is licht. Dit zit tussen infrarood en UV-straling in. Met een normale telescoop kun je dus bijvoorbeeld een planeet zien. Die stuurt zichtbare golven, licht dus, onze kant op. Een radiogolf kun je niet zien. En precies daarom is deze telescoop gebouwd. Alles in het heelal straalt radiogolven uit. Deze golf heeft de langste golflengte en de laagste frequentie. En in die lage frequentie kun je ook nog eens hogere en lagere varianten onderscheiden. LOFAR is gebouwd om deze lage frequenties te kunnen ontvangen en dus als het ware te luisteren naar het heelal. We zien hier 1 zo'n paaltje staan. Nou, die staan hier heel veel. Ja. Maar we hebben ook dus die zwarte vlakken nog. Nou, het is eigenlijk wat je ziet is piepschuim en landbouwplastic. En dat is dan de meest geavanceerde telescoop ter wereld? Klopt, ja. Het is piepschuim en PVC. Piepschuim en PVC. Ja. Bij gebrek aan beter of is dit ook gewoon het makkelijkste materiaal om te gebruiken?
Nou ja, een combinatie van dingen. Het is natuurlijk heel goedkoop. Ja. Het is heel efficiënt om heel snel uit te rollen. Ja. En we zitten natuurlijk in een natuurgebied hier. Dus je wil ook je kan geen asfalt neerleggen of beton neerstorten. Ah, ja, natuurlijk. Je moet rekening houden met natuur om je heen. En dit is gewoon heel makkelijk ook in onderhoud. Ja. Ja, wat je hier ziet, je kan het wel een beetje zien. Er zijn door het allemaal water heen. dozen waar dan de antennes in zitten. Ja. Je kan er ook op staan. Het is hartstikke stevig. Ja, als je me niet gelooft. Piepschuim en bouwzeil. Ik dacht eerst, hij maakt een grapje, maar het is dus echt zo. We hebben de PVC-paaltjes voor de lagere frequenties, de LBA, en de blokken voor de hogere frequenties, de HBA. Onderhoudsmonteur Sabet maakt er eentje voor ons open. Er zit niks in. Nou ja, bijna niet. En hier zie je hetzelfde rooster wat je ook onder de LBA's ziet. Ja. En het moet zo stevig mogelijk gebouwd worden en zo efficiënt mogelijk. En eigenlijk wat je hierin ziet, dat is dan de antenne. Hier heb je het bord in zitten en die is dan verbonden met daar deze metalen roosters. die driehoekjes zitten Ja. erin. Maar dit is gewoon wat je zeg maar, op de middelbare school bij techniek zou leren. Gewoon klik, klik, klik. 4 kabeltjes naar een elementje. Ja. Zo simpel is het. Ja. Zo simpel lijkt het. Sorry. Het bord zelf is iets technischer. Ja. En daar zit ook heel veel jaren ontwikkeling in. We zijn ook constant bezig met het verbeteren en nieuwere versies maken en betere versies maken. Maar ja. Wauw. En dat allemaal in een piepschuimconstructie. Ja. En deze zitten hier dus Klopt. heel veel. En niet alleen dit, maar heel veel. Ja. En hieromheen ook nog. Ja, je hebt ze dan hier op de superterp. Je kan het een beetje zien aan de sloten die eromheen zitten. Ja. Dit is één ronde cirkel. Dat is dan het middelpunt van onze telescoop. Ja. Daar staan ook de meeste antennes bij elkaar. Oké. Je ziet dat de antennes lijken een beetje random te staan. Dat iemand een handvol met antennes gepakt heeft en Ja, zegt van gewoon hier gaan een we ze plukje, neerzetten. daarachter een plukje. Ja. Oké. Maar Dat is niet zo. dat is niet zo, nee. Daar heeft iemand heel goed over nagedacht. De afstanden tussen de antennes zijn allemaal bijzonder. Dus doordat je hier een afstand hebt tussen de antennes, heb je die later niet meer nodig. En door allemaal verschillende afstanden tussen antennes kun je allemaal uitrekenen hoe de signalen zijn ten opzichte van elkaar. Oké. Dus eigenlijk, simpel gezegd, als je wil kijken of het regent, zet je een heleboel emmers neer. Maar je hoeft geen emmer van 3000 kilometer neer te zetten om te zien dat het overal regent. Je zet gewoon op bepaalde afstanden zet je een emmer neer. En als er dan regen in komt, kan je de conclusie trekken, overal regent het. Ja, oké. En Dus hetzelfde grapje doe je hier ook. En dan heb je de velden hebben ook weer een aparte afstand met elkaar. En die hebben dan weer een aparte afstand met de buitenlandstations. En zo bouw je zeg maar één grote wok op, één grote telescoop. Want deze superterp hier in, waar zitten we in de buurt van? Ja, Borger, tussen Borger en Ter Apel ongeveer. Heel Buinen, ruwweg. Exlo, ja. Dit is het centrum van de grootste telescoop ter wereld. Ja. Daar staan we nu in. Daar sta je middenin, ja. Je staat ergens in de kern van de telescoop, sta je, in het midden van de wok. En de grootste telescoop ter wereld is niet alleen Nederland, maar dat is dus... We hebben 38 stations in Nederland. Ja. We hebben er een aantal in Duitsland, Polen, Letland, Ierland, Frankrijk, Engeland. Bulgarije en Ierland komen erbij. Ja. Nou, daar heb je het antwoord. De superterp waar wij in staan is het middelpunt en in maar liefst 9 landen om ons heen liggen ook dit soort velden met PVC en piepschuim. Deze 52 stations zijn allemaal verbonden met elkaar en samen vormen ze de grootste radiotelescoop ter wereld. De plek waar al deze data naartoe gaat is een supercomputer in Groningen. Maar ja, wat je opvangt is analoog. Dus je begint met deze radiogolven opvangen met de LBA's en de HBA's. En dan komt het hierheen en dan komt het bij de kast. Daar wordt het in eerste instantie samengevoegd.
Daar hebben we ook een klok in zitten, een atoomklok, een rubidium. Oh. Die dan ervoor zorgt dat het signaal getijdstemd is. Anders wordt het heel moeilijk om de signalen verder samen te voegen. Ja. En hier digitaliseren we het dan. Het gebeurt in deze kast? In de kast, Oké. ja. Dat kunnen we zien? Nou ja. Ja, nee, we kunnen in de kast kijken. We kunnen in de kast kijken. Vooruit dan. Ja, is goed. Dus alles komt hier samen in diverse kasten. Dit is dan van een aantal stations. En zo zijn er heel veel van die grijze kasten alleen al op deze terp. Maar dit soort dingen staan dus door heel Europa. Ja. In al die landen. En uiteindelijk gaat al die nulletjes en eentjes, want het is digitaal signaal, gaat hier ook weer ergens de grond in. Klopt. Richting Groningen. Groningen, waar onze supercomputer staat. Ja. Die dan non-stop zeg maar, aan het crunchen is op die data. Filteren, dingen eruit halen zoals ruisbronnen, stations die niet goed functioneren. De ionosfeer die problemen heeft, dat hij het weer goed zet met allemaal algoritmes. Vanaf daar gaat het dan naar ons opslagcluster. Dan hebben we een eigen opslagcluster wat we als een buffer gebruiken. Waar we ook nog weer verbeteringen kunnen doen aan de data. Vanaf daar gaat het dan naar het archief toe. Ja. Die hebben we dan in Amsterdam staan, in Duitsland en in Polen. 3 dezelfde archieven of ook weer? Verschillende. Dus want je praat over zoveel data dat op een gegeven moment je moet het ergens kunnen opslaan. En 1 locatie die houdt het niet bij. Dus hebben we er 3 nodig. Wauw. En je zegt de hoeveelheid data, als ik denk in een harde schijf, dat tipt hier helemaal niet aan, denk ik. Nee, het is, ik denk, waar zaten we laatst op? Alles gefilterd, alles eruit gehaald, alles weggehaald wat niet belangrijk is. Zaten we iets van 50.000 terabyte. 50.000 terabyte? Ja. Voor wat we LOFAR hadden voor de mensheid, waar ze in kunnen kijken wat voor informatie we hebben. Bizarre hoeveelheden data dus om onderzoek in te doen. 50.000 terabyte is simpel omgerekend zo'n 50 miljoen gigabyte. En dat is alleen nog maar de gefilterde data. Laat staan ongefilterd. Een mooi stuk techniek dat we in Nederland hebben. Maar waarom hebben we dit eigenlijk in Nederland? Wie heeft ooit bedacht, weet je wat, dat hele kleine landje aan de Noordzee, daar komt de allergrootste, daar komt het centrale punt. Nou, gek genoeg. Ik wist het ook niet voordat ik hier kwam werken. Nederland is altijd een koploper geweest in astronomie. Oh. Met wat we uitvinden, ontwikkelingen, maar ook onderzoek. De telescoop bij Dwingelo is ooit de grootste telescoop van de wereld geweest. Oh ja? Stelt op zich nu niet zo heel veel meer voor. Kijk, wij staan nu in de telescoop. Ja. Dus het is heel snel gegaan. Ja. Maar ook qua softwareontwikkeling, datacentrums. Ze zijn nu bijvoorbeeld in Australië en Afrika bezig met de Square Kilometer Array, SCA. Daar hebben wij ook een grote vinger in de pot voor ontwikkeling. Okay. Je zou zeggen, waarom werk je mee aan de ontwikkelingen in een ander land aan de andere kant van de wereld? Nou, vanwege die andere kant van de wereld. Deze continenten liggen op het zuidelijk halfrond en daar kijk je simpelweg naar de andere kant van het heelal. Dus wil je het hele plaatje kunnen zien, dan moet je wel. Nu is er nog één vraag die, volgens Astron, door heel veel mensen gesteld en misschien soms wel gevreesd wordt. Kun je hier nou ook iets mee uitsturen? Dat bestaan buitenaardse wezens en wij zenden ook signalen uit? Ja, was het maar zo. Nog erger, we willen juist niet dat hij uitstuurt. Okay. Want het is echt een ontvanger. Wat je ook krijgt is als bijvoorbeeld eentje kapot is en hij zou een veld uitsturen, dan stoort hij ook op de andere antennes. Dus als deze iets gaan uitsturen, dan heeft de rest zoiets van ja maar hallo, wij weten niet meer wat we moeten doen. Het is, je kunt een beetje voorstellen, jij bent een klein kaarsje aan het bekijken midden in het bos en iemand is een zaklantaarn in je gezicht aan het schijnen. Je ziet helemaal niks meer. Oké. Dus het zijn echt ontvangers. Ja. En je wil ook alles zo radiovrij mogelijk houden. Daarom zitten we ook midden in een moeras in een natuurgebied. Ja. Maar dat betekent dus, net als in andere landen, wordt beweerd dat het is te lang droog geweest, wij gaan even regen maken. Ja, nee. Kan niet. Kan niet. Nee. Ik zou ook niet weten hoeveel stroom je nodig hebt. Het is allemaal te klein, te fragiel. En het zijn echt ontvangers die alleen dingen
naar zich toe krijgen wat ze ontvangen. Ja. En je kan er overheen lopen, je kan erbij staan. Het is alsof je naar een radioantenne Dus want deze staan nu uit. Ja. Maar als ze aanstaan en ik zou over die zwarte dingen heen lopen, zou er niks met mij gebeuren. Helemaal niks. Ik voel me niet aangebakken aan het einde van de avond, dat soort dingen. Nee, helemaal niks. Ik zie je niet eens als je er overheen loopt. Het is alleen op de data bedoel je? Ja, klopt. Oh, oké. Ja. Het is als je met een bosmaaier eroverheen zou lopen of je bent flink aan het appen op je telefoon, dan zou ik misschien een beetje storing zien. Maar voor de rest... Je kunt hier lopen en je hebt nergens last van? Nergens last van. Nou, wij gaan naar Dwingelo toe. Loop maar trouwens. Bedankt. Vind je deze video's nou leuk, dan mag je natuurlijk altijd abonneren op dit kanaal. En je mag ook in onze Discord groep. Een linkje vind je in de beschrijving. Dan kun je meepraten over allerlei soorten onderwerpen. Superleuk als we je daar zien. Nou, wij gaan richting Dwingelo, naar het Control Room, dat was het. Ik zeg steeds center, maar dat is niet. We gaan kijken wat er met al deze data nou precies gebeurt. En wat je eraan hebt. Dat lijkt me een hele interessante. Nou ja, we hebben hier twee kanten. De Westerbork-kant en de LoFar-kant. Ja. En we zijn hier altijd met 2 operators op dienst, zodat we ook met elkaar kunnen troubleshooten en sparren. En hier werken we dan met LoFar. En waar we net waren, dat was dus de Superterp. Nou ja, de paaltjes en de dozen kun je hier mooi zien. Ja, want dat zijn die zwarte vlakjes en die puntjes hier overal. Ja. En die witte, waar zijn ze? Die bijvoorbeeld, dat zijn die kasten. Klopt, ja. Ah, oké. En hier kun je wel een beetje zien dat het... Ja, het lijkt nog steeds een beetje random. Maar dat je verschillende afstanden ertussen hebt. Ja. En die afstanden zullen dan per station ook aardig overeenkomen. Dus dat je... dit zijn die stokjes. De afstand van stokje 1 tussen stokje 2 is redelijk hetzelfde hier. Op die manier zijn ze gewoon... Ja. Een soort van gekopieerd, bijna gekopieerd. Ja. Oké. Al die vlekjes hier, want wij waren net op deze grootte. Dit zijn allemaal vlekjes in de buurt die er omheen liggen. Ja. Je hebt 1 zo'n kast staan met 6 van die deuren die we net zagen. En dat gaat allemaal, al die data gaat naar dit ene punt toe. Alles van dit gebied gaat naar dit punt toe. En dat is die node. Ja, of heet dat ding? Concentrator node. Dus waar concentreert hij het signaal? Dus uiteindelijk alles van die node, dat verzamelpunt, dat wordt verstuurd naar Groningen. Ja. En als je uitzoomt, dan zie je dat je met recht kunt spreken over de grootste telescoop ter wereld. Dit allemaal komt bij ons samen. Ja. En straks ook Italië en Bulgarije erbij. En dan wat je eigenlijk krijgt is, omdat je hem door kan trekken, is dat je 1 grote ronde telescoop krijgt. En dan heb je een diameter van? Om en bij de 3000 kilometer. 3000 kilometer. Ja. 1 telescoop. 1 telescoop, ja. Wow. En nu weet je waarom we het de grootste radiotelescoop ter wereld noemen. Een telescoop met een diameter van 3000 kilometer. Met het middelpunt in Nederland. Weet je dat ook weer? Op dit moment zijn ze bij Astron bezig met een soort hersentransplantatie van LoFar. Versie 1 bestaat nu 15 jaar en het is tijd voor versie 2. Dat is ook de reden dat we daar met de drone mochten vliegen. De telescoop staat namelijk uit. En die transplantatie heeft een heel groot voordeel. Voorheen moest je kiezen, oké, wat ga ik nu voor deze meting gebruiken? Ja. En straks als alles klaar is, want dat duurt wel even, neem ik aan. Alles vervangen, alle hardware moet vervangen worden. Dan kun je zeggen, weet je wat, ik doe alles. Alles, dat kan. Meerdere metingen tegelijkertijd, verschillende kanten op, meerdere bronnen, hoge band, lage band, alles door elkaar heen. En wat verwacht je dan van zoiets? Verwacht je dan, we hebben weer 3 nieuwe planeten ontdekt, of werkt dat niet zo? Het is net welk onderzoek aangevraagd wordt. Ja, je werkt altijd in opdracht van. Ja. Ah, oké. Het is onzichtbaar. Je kunt het niet zien. Wat meet je dan precies? Die radiogolven die meet je, maar hoe kun jij dat nou visueel maken? Nou, wij visualiseren het op meerdere manieren. Je kan natuurlijk je kan het als een hittebeeld zien als je astronomisch naar de bronnen kijkt. Ja.
Maar wij kijken vaak, hier in de control room, kijken we vaak naar de data. Dus hoeveel verlies heb je, waar mis ik dingen. Daarom vind ik onweer altijd wel mooi om te laten zien. Onweer? Is dat een grote stoorzender? Ja, eigenlijk krijg jij gewoon een heel hard, keihard signaal even. Voor een heel kort moment. Dus je krijgt gewoon een lijntje er doorheen. Dat is de lichtflits? Ja. Oké. Dus eigenlijk bij ons is het patroonherkenning. Hier zie je bijvoorbeeld deze keiharde, strakke lijnen. Mm-hmm. Waar je even de witte lijntjes of gelige... Ja, hier zie je misschien makkelijker. Ja. Dat je even geen beeld hebt, geen signaal hebt. Ja. En wat wij dan doen is... want je kijkt zeg maar naar het signaal door de tijd heen. Mm-hmm. En het is een beetje patroonherkenning tussen verschillende antennes. En je wil natuurlijk zo mooi mogelijk beeld hebben. En de grap is, wat de een wil zien, is voor de ander een probleem. Ja. Dus we hebben zonnewetenschappers, die zijn helemaal blij met actieve zonne. Kijk je naar een pulsar en je hebt zonnevlammen, dan kan ik die meting weggooien. Je hebt ook bliksemonderzoek, dus... Die willen dit juist zien? Die willen dit zien. Ja. Dus het is maar net welk onderzoek er gedaan wordt, welke data belangrijk is. Ja. Ik zie hier helemaal niks in, maar jij kunt dit lezen. Ja. En daarom werkt Henk met LOFAR en ik niet, gelukkig. In het begin van de video zei Henk tussen neus en lippen door... En nog leuker, je kan ook nog tijdreizen. Ten tijde van de oerknal kwam er natuurlijk enorm veel energie vrij, onder andere in de vorm van radiogolven. Die zijn zo lang onderweg dat we ze nu, miljoenen jaren later, op kunnen pikken met deze telescoop. De zon die wij zien is bijvoorbeeld al 8 minuten en 20 seconden oud. Zo lang hebben de lichtstralen nodig om de aarde te bereiken. Het licht van de eerstvolgende ster, Proxima Centauri, is ruim 4 jaar onderweg naar aarde. Zo kijk je meer dan 4 jaar terug in de tijd. Astron is nu zover dat we data hebben van net na de oerknal. Maar goed. Ja, dan is natuurlijk wel de grote vraag, wat heb je eraan? Wat heb je nou aan Europa's of aan 's werelds grootste radiotelescoop die terug kan kijken in de tijd, tot aan de oerknal zelfs bijna? Ja. Wat heb je daaraan? Nou ja, ten eerste de grote vragen. Je kan je voorstellen, jij zit lekker bij het vuur buiten met een biertje erbij en jij vraagt je af, hoe is alles mogelijk? Mm-hmm. Nou, die grote vragen die spelen hier ook. Hoe is het universum ontstaan? Hoe leven planeten door hun cyclus heen? Wat gebeurt er met onze zon? Wat voor schade kan een zonnevlam brengen? Die dingen. Ja. Maar het is natuurlijk ook de R&D die erbij zit, de ontwikkeling, het versnellen van data. Hoe kun je data comprimeren? Cleanrooms doen we dingen mee. Okay. Wifi is een van de grote uitvindingen die natuurlijk dankzij astronomie is gekomen. Wifi. De draadloze signalen waar jullie het liefst zoveel mogelijk van wegblijven. Ja. Heb je hier ontdekt? Westerbork is een van de plekken waar mensen die daar toen bezig waren gewerkt hebben aan het verbeteren van wifi toen. Want wifi was vroeger niet een heel betrouwbaar iets. Okay. Wat mensen daar op een whiteboard bedacht hebben, bleek later heel belangrijk te zijn voor de technieken die ze voor wifi nodig hadden. Dus ja. De wifi die wij kennen is hier uitgevonden in Drenthe. Ja. Maar denk ook aan heel veel dingen komen overheen. Als jij een melkmachine hebt en je wil melk bekijken, of bepaalde ziektes daar voorkomen, dat doen ze ook met radiofrequenties. Als je naar een ziekenhuis gaat met een röntgenapparatuur, het lijkt heel ver van elkaar af, maar de techniek en hoe ermee gewerkt wordt is eigenlijk gewoon hetzelfde. Dus alles wat hier wordt bedacht kan uiteindelijk niet alleen voor het heelal gebruikt worden, maar ook gewoon voor alles wat wij hier op aarde doen. Ja. Ja, en dan voor de sceptici onder ons, zeg maar. Wie betaalt dit nou allemaal? Nou ja, sowieso de overheid. Overheid in Nederland? Nederland, ook Europese stichtingen. Er worden natuurlijk heel veel grants gegeven bij universiteiten. Jij hebt een briljant idee en je wordt bij een universiteit, schrijf je ergens op in. En dit idee is zo geweldig dat niemand er ooit aan gedacht heeft. Dus jij komt met een hele bak geld. Dan kom je bij Astron aan en ja, ik heb een idee, ik heb geld, maar het moet nog gebeuren. En
dan gaan wij aan de slag om te kijken of we het voor elkaar kunnen krijgen. Ja. Wij zijn onderdeel van de NWOI, dus van een Nederlandse wetenschappelijke organisatie. Ja. En ook qua data die wij opdoen. Een jaar lang is alles op het archief voor de onderzoeker die het aangevraagd heeft. Want ja, jij wil natuurlijk je paper kunnen schrijven. Ja, een beetje exclusiviteit is wel interessant. Als jij iets aanvraagt en je hebt daar geld voor en je hebt het voor elkaar gekregen, als iemand anders dan zegt van... ja, dankjewel. Ik kan sneller typen. Ja. Dat is een beetje jammer. Ja. Dus na een jaar is het zeg maar voor de mensheid, iedereen die er gebruik van wil maken, dan hier is het. Ja. Dus ja, zo werkt het eigenlijk. Zou jij nog iets nieuws willen ontdekken? Of is er nog iets in het heelal waarvan je zegt van, oh, daar zou ik heel graag... Dat vind ik heel moeilijk. Ja, nee, dat maakt niet uit. Ik vind heel veel dingen vind ik spannend. Bijvoorbeeld als wij satellieten volgen voor Galileo, vind ik ook geweldig. Ja. Gewoon het idee al dat jij kwaliteit van de satellieten kan volgen met een radiotelescoop. Of zelfs als jij kan aangeven dat een windmolen ergens in een park in Duitsland waarschijnlijk een probleem is. En je geeft het aan. En dat hun zeggen van ja, maar onze onderhoudsmensen zien het niet. Maar we sturen iemand erheen. En dan kijken ze, ja, je hebt gelijk, daar is een probleem. Want dat kan gewoon. Dat kan, ja. Want het wordt warmer, het gaat frequenties uitsturen. Het gaat buiten zijn gebruik en je kan het zien. Ja, want het vaste gebruik, dat kun je volgen. Maar alles wat abnormaal is, dat kun je uiteindelijk zien in de data. En daar kun je dus op sturen. Ja. Fantastisch. Luisteren naar het heelal. Ik had nooit verwacht dat ik dat zo interessant zou vinden. Enorm veel dank aan Henk van Astron voor zijn uitleg over LOFAR. En we konden hier naar het noorden afreizen dankzij Oostendorp Autogroep. Dank je wel daarvoor en dank ook aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookwweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.